PvdA-fractie in Haars wil net dat de gemeente Maaidocht onder werkdeling. Daarmee is een meerderheid in de Rietjen. Nevens de PvdA het een fusie met de gemeente in Noord-West-Friesland te min vaartdelen van Haars. De fractie zegt dikwijls dat haar mening verhoren kan als er in het referendum op 9 juni een uitzoekend oorlood van de inwoners komt. De werknemers van vangrailproducent Prins in Dokkum lezen waar ze op de dag van de arbeid op een eindwerkdel. Afspraken door een sociaal plan voor de werknemers binnen een weken van onderhandeling en actie vieren nog hield het net. Daarom is nu zien de werknemers nog te protesteren bij het Partij van Arbeid-congres in Ljouwert. Voor het eerst in 1980 werd de stavering van het Fries aanpast. Dat betekent dat we daarna televisie net meer bij een V schreeuwen, maar bij een F. Een woord als droeg is nu nog met OE en met ASUS met een U met een dakje. De verordening is betocht op de Friese Academie, maar het zwaar wat meer logica. Joen en vannacht opklarings, het bleef droeg en het kwam het houden naar 1 graad 2. Plaatselijk froostende groen. Morgen een protestine, temperaturen tussen de 11 en 14 graden, dus die de matige wind uit verschillende richtings.